Welkom beste kijkers bij alweer een uitzending van TV Berchem. Vanavond bij mij de gast, de directie van Hendricks SGR. Goedenavond, willen jullie je even voorstellen? Beginnen we bij de dame. Ik ben Maarten Bloem, ik ben algemeen directeur. Maarten? Mijn naam is Maarten Aerts, 34 jaar werkzaam bij Hendricks SGR, technisch directeur. Ik ben Wieger Spanjers en ik ben commercieel directeur bij Hendricks SGR. Welkom. De reden waarom dat we jullie uitgenodigd hebben hier is het op handen zijnde 60-jarig bestaan van het bedrijf, jubileum. En dat vinden wij best de moeite waard om daar aandacht aan te besteden. Vandaar dat we jullie uitgenodigd hebben. Maar 60 jaar is voor de kijkers een begrip, maar daar zit wat meer aan vast. En daar willen we graag iets van weten. Dus we willen even teruggaan in de tijd. En dan kijk ik Maarten aan. Je zei het net al, 34 jaar, dus je weet al heel veel van die 60 jaar. Zou je eens een beetje kunnen vertellen over hoe is het bedrijf opgericht en wanneer? 60 jaar geleden dan, hè. Dat is 18 april 60 jaar geleden, door Adriaan Hendricks. Die heeft het bedrijf opgericht. Hij is begonnen met een enkele schilders en langzaam opgegroeid. Ja, door de hoeveelheid werken behoorlijk doorgegroeid tot 100 man, 125 man. En in een later stadium is het overgenomen door Peter van Toor en Nou Bloem. Dat was in 1998, als ik goed zeg, is het helemaal overgegaan. Die hebben het weer verder doorgezet. Toen is het 2007, heeft Nou Bloem het alleen verder doorgezet. Met als rechterhand Wiegert en mij. En in 2011 zijn wij aangeschoven bij Nout als directielid. Oké, okay, mooi. Dus, ja. Mooi. Tegenwoordig heet het Hendricks SGR. Waar staat SGR eigenlijk voor? SGR is schilder, gevel, renovatie. Ja, want de meeste mensen in Berchem die kennen Hendricks als schildersbedrijf. Ja. Maar ja, jullie doen meer. Ja, en waarom is die naam veranderd? Omdat wij, het was niet alleen schilderen. Wij deden badkamers, wij deden keukens, wij deden toiletjes. We deden complete gevelrenovatie, dus kozijnvervanging, glasvervanging. Dus ja, de naam Schilders, Hendricks Schilders, ja. Was niet meer relevant. Nee. Dat zou tekort doen aan hetgeen wat jullie verder doen. Ja, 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 ja. En je noemde het net al, het aantal personeelsleden. Hebben jullie, hoeveel personeelsleden hebben jullie in vaste dienst? Op dit moment hebben we 90 vaste personeelsleden in dienst. En dan met de partners erbij, dan zitten we denk ik weer aan de 115, 120 man. Mm-hmm, mm-hmm. En dan kijk ik Marit even aan. Met zoveel medewerkers, hè, dan hebben jullie toch ongetwijfeld wel vaker jubilea. Hoe lang blijven de gemiddelde medewerkers bij jullie in dienst? Is er veel verloop? Of, we hebben vrijwel geen verloop. Vorig jaar hadden we zelfs een werknemer die was 50 jaar in dienst. Natuurlijk helemaal uniek overal. Ja, En eigenlijk zie je op het moment dat een werknemer op ons komt te werken, gaan ze vrijwel niet meer weg. Of ze nemen soms een uitstapje en komen dan toch weer terug op het oude vertrouwde nest. Dus ja, jubileums met meer dan 20 jaar zijn gewoon geen uitzonderingen. En elk jaar hebben we ook weer een jubilarisavond, waarbij elk jaar meerdere mensen worden gehuldigd. Nou, dat is alleen maar netjes, zou ik zeggen. Hè. Voor, dan voelen de mensen zich ook echt thuis. Ja, daar zijn we ook heel blij mee. Dan is het eigenlijk echt meer een grote familie dan, dan een werkgever-werknemer verhaal, zal ik maar zeggen. Toch? Zeker weten. Ja. Dan blijf ik jou aankijken. Jullie staan natuurlijk als bedrijf zijnde garant voor kwaliteit en met zoveel personeelsleden. Doen jullie dan ook iets aan scholing? Bijscholing? Ja, scholing vinden we heel erg belangrijk. We kijken altijd goed naar wat de markt van ons verwacht en waar wij zelf ons nog in meer kunnen ontwikkelen. En daar stemmen wij onze scholing op af. We kijken ook goed naar wat de medewerker zelf wil. En daar hebben we de verschillende scholingsmogelijkheden. Je ziet bijvoorbeeld tegenwoordig dat de woningvoorraad wordt verduurzaamd. Daar leiden we mensen in op. Je ziet steeds meer dat er andere vormen van samenwerking ontstaan. Dus er zijn mensen die in training resultaatgericht samenwerken volgen. Daarnaast vinden we het belangrijk dat we meerdere disciplines combineren, zodat we zo efficiënt mogelijk te werk gaan. Dus al onze medewerkers die kunnen één of meer disciplines beheersen. Ze. Dus bijvoorbeeld de timmerman kan een klas zetten. Ja, en werken jullie ook nou samen met onderwijsinstellingen? Ja, we hebben altijd best wel veel leerlingen rondlopen. Op dit moment, ik geloof 6.
Er zijn schilders, maar er zijn tegelzetters, er kunnen timmermannen zijn, stucadoors. Eigenlijk alle disciplines die we uitvoeren hebben wij wel leerlingen voor. En we bieden vaak ook stageplaatsen, ook afstudeerstagiaires voor hbo'ers. Dus. Ja, dan kijk ik Wiegand even aan. Jij noemde het al, mensen die kennen één of meer disciplines. Wat verstaan jullie precies onder disciplines? Nou goed, als we even kijken naar de werkzaamheden die we uitvoeren, is de verbetering en onderhoud aan de buitenschil. Mm-hmm. Dan moet je denken aan voegwerk, kozijnvervanging, glas- en schilderwerk, maar ook de vloerisolatie, spouwisolatie, dakisolatie en keuken, badkamer en toiletrenovatie bijvoorbeeld binnen. Yeah. Dus eigenlijk, we pakken alles zeg maar aan in de woning. Ja. Dus eigenlijk een allround bedrijf geworden. En dan alleen maar specifiek het schilderwerk en het vroegere klassieke behangen. Dus, doordat wij al die disciplines kunnen aanbieden aan onze opdrachtgever, hebben we nog een stuk meer waarde in het gemak, maar ook in de besparing. Ja. Dus we kunnen bepaalde disciplines in elkaar schuiven. Waarbij bijvoorbeeld als we een steiger zetten voor het schilderwerk, nemen we meteen ook het voegwerk mee. Ja. Oké. En meerdere disciplines, maar ik neem aan dat jullie die wel een beetje combineren. Dus een schilder die was klassiek gezien ook heel handig in het behangen. Niet allemaal, maar de meeste schilders konden vroeger ook heel goed behangen en glas zetten en dat soort zaken. Maar nou zeggen jullie meerdere disciplines, voegwerk hoor ik jou zeggen, raamkozijnen vervangen werd er al gezegd. Dus dan neem ik aan dat ze kunnen timmeren. En wat passen jullie daar dan bij? Wat voor werkzaamheden passen jullie daar dan bij? Bij een timmerman bijvoorbeeld, wat kan die nog meer? Nou, we hebben dus ook op opleidingen waarbij we dus bijvoorbeeld de schilder laten we ook reparaties uitvoeren. Dus in de afgelopen winterperiode hebben we dus een aantal mensen, een tiental mensen, ook die cursus gevolgd op ons bedrijf. Ja. Dus om, als dat dan geschilderwerk is, dat we dan efficiënt kunnen werken doordat ze dan ook andere dingen uit kunnen voeren. Mm-hmm. Ja, en nou we het toch over opleiding hebben, Marit, kijk ik jou weer aan. Kunnen mensen ook binnen jullie bedrijf doorgroeien? Zijn er doorgroeimogelijkheden? Er zijn absoluut heel veel doorgroeimogelijkheden. Zou je iets kunnen schetsen? Ja, dat is afhankelijk van wat een werknemer zelf in zijn mars heeft en wat hij heel graag wil. Mm-hmm. We hebben bijvoorbeeld jongens die zijn gestart als schilder en die willen daarna doorgroeien naar een calculator werkvoorbereidingfunctie. Of die willen vooruitvoerder gaan studeren. Dus dan kijken wij wat past bij die persoon, hoe ver reikt zijn ambitie en dan gaan we die scholen. Of een jongen die bijvoorbeeld is gestart een mbo-functie. En die is gaan doorgroeien voor een hbo-opleiding. Oké. Dus eigenlijk kunnen ze doorgroeien zover als ze maar kunnen en willen. Ja, en jullie promoten dat dan ook als bedrijf. Wij vinden dat heel erg belangrijk. Kijk, als ze het willen, dan staan jullie er ook wel achter om dat mogelijk te maken. Ja, kennis wordt steeds belangrijker bij ons in de markt. En die kennis heb je gewoon nodig. En kennis bereik je door opleiding en natuurlijk een stukje training on the job. Ja, precies. Het biedt alleen maar meerwaarde. Ja, zeer zeker. En dat maakt de binding tussen jullie als werkgever en werknemer dan ook weer een beetje vaster. Want dan voelt je zich nog meer tot de familie Hendricks SGR, denk ik. Hè, zo zie ik dat zelf even voor me. En Hendricks SGR, de naam valt iedere keer weer. Daar kijk ik Wiegert weer aan. Van qua werkzaamheden, advies, samenwerking, kwaliteit, garantie en andere niet onbelangrijke veranderingen in de markt. Kun je daar eens iets over vertellen? Hoe jullie daar als bedrijf, als directie tegenaan kijken? Nou goed, als ik nou de laatste 5 jaar kijk, is het voor ons een heel grote verandering. We zijn niet meer te vergelijken met 5 jaar geleden. En goed, wij werken voor de professionele vastgoedeigenaren, beheerders. Mm-hmm. En 60% ongeveer zijn de woningcorporaties waar wij voor werken. En daar zijn heel veel veranderingen geweest. We gaan ook even kijken naar de investeringscapaciteit. In verband met de verhuurdersheffing. Ook de ambitie voor de duurzaamheid. Dat er allemaal komt kijken. Nou goed, daar hebben wij op ingespeeld. En daarbij helpen wij onze opdrachtgever. Waarbij in het verleden de initiatieffase en de ontwikkelfase zeg maar, bij onze opdrachtgever zat, zit dat nou bij ons. Dus ons bedrijf het is een klein beetje verschoven. Ja, het is, of is het een samenwerking en? Jullie adviseren en ja. Ja, ze komen toch wel met een opdracht, maar jullie
werken die dan helemaal uit? Ja, nou goed, als ik het dan 5 jaar terugkrijg, kregen we een voorgeschreven technisch bestek. Waarbij wij moesten doen wat zij aangaven. Dus ook de materialen die erin stonden moesten wij gebruiken. En nu is het een functionele uitvraag. Waarbij wij zeg maar zelf in de begin, even in de initiatieffase zelf aangeven van hey, het is verstandig om dat en dat te doen. Ook, ook onze kennis en innovatieve oplossingen toe te passen bij onze opdrachtgever. Dus gebruik maakt zeg maar van onze kennis. Ja, ja. En is er qua materialen en dat soort dingen, niet alleen aan de manier van werken, maar ook qua materialen en dat soort zaken, is er daar ook veel veranderd? Als je kijkt over 15 jaar terug en nu? Ja, natuurlijk zijn er heel veel veranderingen. Kijk, wij bijvoorbeeld wij schilderen niet alleen, maar we doen ook bijvoorbeeld kozijnen bekleden. Dat is ook een innovatieve oplossing. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou goed, als er heel veel noesten, heel veel mankeert onder het kozijn. Oneffenheden en dergelijke. Ja. Dan blijft dat steeds terugkomen. En dan gaan wij dus die kozijnen bekleden. En dan kunnen wij ook in de toekomst het de onderhoudskosten verminderen. Dat toe te passen. Dus dat is in de eerste, in de beginfase, is, of in de initiatieffase, is daar even een investering. Uh-huh. Maar wij kijken ook in de toekomst van kunnen we die cyclus uit elkaar trekken om besparingen dan voor onze opdrachtgever. En doen jullie dan iets van een soort laagje eroverheen zetten? Of wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, dat is een soort steenvezenprofiel. Zonder het geheim van Het is geen geheim, maar we zijn wel een van de weinige bedrijven die het, die zo'n oplossing kan aanbieden. Ja, ja. Dus dat is een soort steenvezenprofiel die wij op de kozijn plaatsen. En die ontlucht is, zeg maar. En waarbij dat hij dus aan de buitenkant ademt. In plaats van dat hij zijn vocht niet kwijt kan. Oké. Dus het wordt niet definitief ingesield, maar het is wel ademend. Het is wel ademend. Dus het houtwerk wat eronder zit, dat blijft wel gewoon ademen en in beweging. Ja. Oké. Ja, en hoe staan jullie in de markt op dit moment? Hoe staan we nou in de markt? Wat je nu dus ziet is een scheiding tussen de schildersbedrijven zeg maar, die inspanningsgericht hun werkzaamheden verrichten. Wij zijn vanuit een schildersglasbedrijf doorgegroeid naar een totaal onderhoudsbedrijf die meerdere disciplines aanbiedt. Wat ik straks al aangaf van voor de opdrachtgever is dat heel prettig, gemak, maar ook besparing. We hebben ook andere mensen in dienst. Met andere competenties die in de voorfase mee kunnen denken, ook in besparing voor de opdrachtgever. Ja, heel goed. Dan ga ik weer naar Maarten. En afgelopen jaar zijn jullie genomineerd voor een nationale schildersvakprijs. Kun je eens aan de kijkers uitleggen, Maarten, wat dat inhoudt, wat daarmee bedoeld wordt? Dat was een oud klooster in Druten. Daar hebben wij met een paar partners hebben wij dat helemaal gerenoveerd. Vanaf de schoorsteen tot aan het maaiveld, zullen we maar zeggen. De voegen, het glas. We hebben het gebouw helemaal in oude stijl teruggebracht. Dus alle glaslatjes zijn eruit gegaan. Er zat een heel divers aan de verschillende afmetingen in. Nou, dat moest allemaal hetzelfde weer worden. We hebben het schilderwerk opknakken, het voegwerk. Er zitten de oude goten, de regenafvoer zijn allemaal weer hersteld. En dan word je genomineerd met het pand, want het is een prachtig pand als uitstraling heeft. Uh-huh. En dan word je door een jury beoordeeld van hoe mooi kijk het en wat heb je er allemaal aan gedaan. Ja, dus wordt technisch bekeken, het wordt qua uitstraling bekeken en het totaalplaatje. Het totaalplaatje en daar worden jullie dan op beoordeeld door een vakjury. Ja. En toen kregen wij te horen dat we dus genomineerd waren, dat we bij de laatste 10 zaten. Hm. En dan de laatste 6, geloof ik, die worden dan uitgenodigd om naar Amsterdam te komen. Ja. En daar is dan de prijsuitreiking. Daar is dan een verkiezing. En toen was het van 6 tot 3. Nou, en toen werden we in die serie. En dan krijg je nog 1, 2 en 3. Ja. Dus jullie zaten bij de laatste 6 en zijn ergens geëindigd in de laatste 6. Dat is niet niks. Nee, je krijgt zo'n nominatie niet zomaar. Dat was ook een hele ervaring om mee te maken. Ja, was echt heel mooi. Ja. Ja. En
zet zoiets aan tot het streven naar nog meer? Ook uiteindelijk een keer binnen die eerste drie te komen of zelfs wel op de eerste plaats? Ja, maar er moet zich wel alles voor lenen. Ja, het pand moet een bepaalde mooie uitstraling hebben. We hebben een keer vaker meegedaan met een moderner pand, maar ja, dan kom je niet verder. Dan krijg je een heel ander beeld. Hè, dan, ja. En moderner, je zegt moderne, kijk ik maar het eraan. Van, als we dan toch over modern praten, wat doen jullie ook iets binnen het bedrijf aan automatisering? En dan niet alleen op kantoor, zou ik maar zeggen, met een laptop en een computer, maar binnen het gehele bedrijf. Doen jullie daaraan automatisering, aan digitalisering? Is er überhaupt iets te digitaliseren in dat gaat heel erg ver zelfs. Waar je voorheen was een computer een hulpmiddel en tegenwoordig is het eigenlijk helemaal niet meer weg te denken. We hebben vorig jaar al onze hardware vernieuwd voor onze investering. Ja. En dit jaar zijn we bezig om ook onze software te vernieuwen, waarbij we een totaalpakket hebben waarin eigenlijk alles van A tot Z wordt verwerkt. Uh-huh. En waar ook gaat zorgen dat zelfs tot op aan de werkvloer doorgevoerd gaat worden. Waardoor mensen buiten ook met een tablet gaan werken, waarbij ze eigenlijk ten alle tijde de projectinformatie bij kunnen houden. Wat er ook voor zorgt dat onze opdrachtgever eigenlijk 24/7 alle projectinformatie in kan zien. En waarbij als een werknemer bijvoorbeeld naar een klus is gegaan en die heeft een werkbon daar afgewerkt, is het een druk op de knop en hij wordt meteen gefactureerd. Yeah. En dan gaat zelfs zover dat op het moment dat wij hem factureren, dat het bij de opdrachtgever rechtstreeks in het systeem komt. Dus dat levert voor heel veel partijen een enorme tijdswinst op. En dat levert voor ons extra informatie op, die wij ook weer kunnen gaan gebruiken om de organisatie nog verder te verbeteren. Yeah. En waardoor we nog een beter adviseur worden voor onze opdrachtgever. Ja, nou... Ik wist niet dat het zo uitgebreid kon gaan. Ik heb wel eens ooit een loodgieter aan de deur gehad en die kwam dakgoten vervangen en die had inderdaad ook een iPad bij zich. En daar ging die mee aan de slag. Ik denk, ja, maar je komt een dakgoot vervangen en jij ging met de iPad aan. Ja, uiteindelijk werd het allemaal geregeld. Er zitten hele gedachten achter. Ja, werd het allemaal geregeld en was het perfect opgeknapt. Dus, het is allemaal te voorkomen van dubbele handelingen. Ja. En doen jullie dan verder, dan blijf ik even bij jou Maren, doen jullie ook nog iets aan maatschappelijk verantwoord ondernemen? Of wat is daar jullie streven? Ja, vinden we ook heel belangrijk. Kijk, Hendrik is natuurlijk een familiebedrijf. Wij vinden het sociaal ondernemen en maatschappelijk verantwoord ondernemen heel erg belangrijk. Mm-hmm. Dat betekent concreet dat wij dus mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt een kans geven bij ons om zich verder te ontwikkelen. Yeah. Dat betekent ook dat we veel leerlingen dus meer dan gemiddeld in dienst hebben. Dus wij bieden ook een plaats om aan mensen om zich verder te ontwikkelen. Dus ook we willen graag een afspiegeling zijn van de maatschappij. Dus eigenlijk voor de sociaal zwakkeren om zich ook wat verder te ontwikkelen. Ja. En qua maatschappelijk verantwoord ondernemen gaat dat natuurlijk heel erg ver. Dus wij zijn bezig ook om ons energieverbruik te reduceren. Door bijvoorbeeld ook het nieuwe systeem digitale papierstroom terug te brengen. Ja. Maar dat gaat nog veel verder in de zin van dat je ook duurzaam materiaalgebruik toepast bij je projecten. Zodat je zo min mogelijk de maatschappij daarin belast. Ja. En natuurlijk doen we ook iets terug voor de maatschappij. Zoals bijvoorbeeld de Vierdaagse Nijmegen hebben we een stand om daar de deelnemers aan te moedigen. We sponsoren bij diverse evenementen in Berchem. Ja. Dus wel echt een degelijk een onderdeel van onze organisatie. Ja, dit is aan de ene kant... probeer je een papierberg binnen jullie bedrijf terug te dringen. Ik neem aan dat jullie materiaaltechnisch ook milieuvriendelijk werken met verf en andere materialen die jullie gebruiken. Dus het is niet alleen maatschappelijk, maar ook milieutechnisch werken jullie steeds meer vooruit aan... Ja, je probeert zo duurzaam mogelijk materialen toe te passen en dat gaat steeds en steeds verder. Precies. En hebben jullie als bedrijf zijn dan ook veel te maken met wettelijke verplichtingen die door de overheden op worden gelegd? Gemeentelijk, provinciaal? Ja, er zijn heel veel wettelijke verplichtingen, daar zijn we dagelijks mee bezig. En dat gaat van kleine dingen als een parkeervergunning tot aan complete flora en fauna wetgeving, wet natuurbescherming. Ja, ja. En die gaat heel erg ver. Ja. Dus daar hebben we dagelijks mee te maken. Wat dat betreft is het heel anders dan 60 jaar geleden. Want toen gingen ze met een laddertje en een potje. Was niet en aan een gebonden. En dan gingen ze schilderen. Kijk en maar waar nu een steiger aan moet voldoen. Was het klaar. Ja.
Dus, zeker de Arbo-wetgeving op de werkplaats, en daar kan Maarten wel eens meer over vertellen, maar die gaat dat is veel anders als vroeger. Een schot voor open goal. Maarten, ik kijk jou aan. Jaarlijks controle vanuit de gemeente. Je zit met vloeistoffen, of die ook op een dichte vloer staan, de kannetjes die open zijn, of de bussen die open zijn, of die op een rooster staan met een lekvloer eronder. Wordt allemaal gecontroleerd. Dan de vloeistoffen, worden die in het vat gegoten en worden die afgevoerd volgens procedure. Daar krijgen we ook allemaal controle op. Brandblussers. Ja. Moet je er ook boekhouding over bijhouden? Ja, moet je allemaal bijhouden. Waar blijft het allemaal? Ja, brandblussers in de vorm van vluchtige stoffen en dat soort zaken. Ja, die moet allemaal in orde zijn. Ja. Ook in de busjes. Ja, uiteraard. Hetzelfde. Ze rijden toch door de oorlog. Ja, dat is allemaal. Dat, pak maar een voorbeeld, de keet. Dat het schafgelegenheid met het verf, ook zoals wij het noemen, wel van elkaar gescheiden is. Ja. Dat, dus er moeten roostertjes in zitten, dat de lucht eruit kan. Ja, dat de dampen in de schafruimte komen. Maar ja, het moet allemaal wezen zijn. Ja, wordt ook gecontroleerd. Ja. En dat is behoorlijk wat strenger geworden als 10 jaar geleden. Dan kijk ik jou eraan, Marit. Want ik ken jullie pap, ja. Nout Bloem. En ik ken hem als directeur van Hendricks FGR. En hij heeft hem straks ook al eens genoemd. Maarten heeft hem al eens genoemd. Hoe zit het daar? Ik zie hem hier nou niet zitten. Hoe zit dat? Nee, ons pap die is 25 jaar directeur geweest, 40 jaar in dienst. En, zo. 2 jaar geleden heeft hij eigenlijk besloten om terug te treden. Ja. En dat was eigenlijk op het moment dat wij net met z'n drieën als directie fungeerden. En toen kwam de vraag, ik treed terug. Ik hoor graag hoe jullie het willen gaan invullen. Ja. Toen hebben wij eigenlijk met z'n drieën besloten om verder te gaan. Maarten Wiegert had al aandelen en ik neem de resterende van ons pap over. Ja. En we vinden het heel belangrijk om met z'n drieën directie te blijven voeren en zo verder te gaan. Dus ons pap die is momenteel nog wel een paar dagen werkzaam. Ja. Hij gaat steeds verder afnemen. Hij is langzaam. Trekt hij de handen ervan af en dan. Dat hij zegt van, nou kan ik het loslaten. En heeft hij toekomstplannen? Wat is hij van plan? Hij gaat veel op vakantie. Kleinkinderen neem ik aan. Ja, dat is dus heel belangrijk. Ja. Ik stiekem toch een beetje bemoeien af en toe. Echt waar? Ja. Dus daar kan ik bemoei me nergens mee, maar dat is iets waar we heel vaak horen. En dat is me goed ook, want ik heb natuurlijk heel veel ervaring. Daar bedoel ik 40 jaar, dat gooi je niet zomaar overboord. Daar moet je toch altijd wel een beetje uit blijven putten uit dat emmertje. Want, we kunnen heel vaak zinnige vragen stellen. Heel belangrijk. Heel belangrijk. Hè. Dan, hij heeft toch kijk op zaken die... Zeker, die heeft 40 jaar daarin meegedraaid. Precies. Dus, een hele bron van kennis. Het, vanuit zijn broekzak helemaal. En, kijk, mooi. Dan denk ik dat wij de kijkers een hele leuke inzage hebben gegeven in bedrijf Hendricks SGR. En de directie die daar aan het hoofd staat. En de mensen die wij dagelijks door Berchem zien rijden en heel Nederland. Hè, want je komt ze op de gekste plekken tegen, die busjes. En, maar dit is een goed teken. Dat is een heel goed teken. Zeker weten. Dus ik wil jullie heel hartelijk danken voor jullie aanwezigheid. En dat jullie je verhaal hebben willen vertellen hier. Ik wens jullie namens alle kijkers heel veel succes voor de toekomst. Dat het niet zo kriebelt in de keel. Sorry hoor. Nee, dat geeft niks. Maar ook dadelijk als het jubileum er echt is. 13 april hebben jullie feest. 10 april heb ik al gehoord voor partners enzovoorts. En heel veel plezier. Maak er echt een mooi feestje van. Want 60 jaar is echt de moeite waard om te vieren. Het is belangrijk. Moet je bij stil blijven staan. En voor de toekomst, wie weet... Als het 75 jaar is, dat ik jullie hier weer terug verwacht. Nou, Jos, bedankt. Dank jullie wel. Ja, dank je wel. Kijkers, dit was het weer voor TV Berchem. U kunt ons verder nog vinden op www.tv-berchem.nl. Op YouTube en op Facebook zijn wij te volgen. Dus mocht u ons willen zien, zoek op een van deze media. Dank u wel.